meer dan 25% was. Dat was het geval, en dit zijn concrete cijfers, bij 120 regio's verdeeld over 20 verschillende lidstaten. We weten dat we deze maatregelen werken omdat er tot nu toe volgens de Europese Commissie sinds januari 2014 16 miljoen jongeren zijn opgenomen in de garantieregelingen. En er is met directe steun van het Jongerenwerkgelegenheidsinitiatief aan meer dan 1,6 miljoen jongeren een baan aangeboden. Er werd ook gezegd dat er weinig resultaat was. Nou, ik wil graag de eerste positieve resultaten laten horen die er zijn. Het jeugdwerkloosheidspercentage in de Europese Unie bedroeg in oktober van 2017 nog maar 16,5%. Dat kwam van 24% af. We hebben een concreet plan en dat is eigenlijk al heel duidelijk. Kan de gedelegeerde van Oostenrijk zijn speech afronden? Natuurlijk, mevrouw de voorzitter. Als we naar het algeheel belang van de Europese Unie kijken en haar 120 regio's, stem dan tegen jeugdwerkloosheid en tegen dit amendement. Dan volgt er nu een kort overleg over de amendement. Het amendement. Ja. Ja, hij is al even open. Even tegendrukken. Dat is perfect. Kijk, het switch terug in. Dan wil ik iedereen verzoeken om te laten. Dan graag de stemming van de gedelegeerden van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Oostenrijk stemt 2 voor en 3 tegen. Gedelegeerden van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 4 voor en 0 tegen. De gedelegeerden van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 0 voor, 5 tegen. Gedelegeerden van Spanje. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Spanje stemt 0 voor en 5 tegen. De gedelegeerden van Finland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Finland stemt 5 voor en 0 tegen. Delegatie van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt 0 voor, 5 tegen. Delegatie van Kroatië. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 6 voor, 0 tegen. De delegatie van Italië. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Italië stemt 0 voor, 5 tegen. De gedelegeerden van Portugal. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 0 voor, 6 tegen. De gedelegeerden van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 3 voor en 3 tegen. De gedelegeerden van Zweden.
Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Zweden stemt als volgt: 4 voor, 1 tegen. De gedelegeerde van Luxemburg. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt als volgt: 5 voor en 0 tegen. De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 5 voor en 0 tegen. De gedelegeerde van Ierland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Ierland stemt 5 voor en 0 tegen. De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Tsjechië stemt 5 voor en 0 tegen. De gedelegeerde van Griekenland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 0 voor, 5 tegen. De commissie. Mevrouw de voorzitter, de commissie Werkgelegenheid en Sociale Zaken stemt 1 voor en 11 tegen. Mevrouw de voorzitter, u heeft ingevuld dat Griekenland 5 stemmen voor heeft. Gedelegeerde van Griekenland. Kan de stemming herhaald worden? Ja, mevrouw de voorzitter, we hadden gestemd voor 0 voor en 5 tegen. Excuses. Dan is dit amendement met 45 stemmen voor en 44 stemmen tegen aangenomen. Is er iemand in de zaal die een speech tegen deze resolutie wil houden? Excuses nogmaals. Dan is het amendement met 45 stemmen voor en 49 stemmen tegen afgewezen. Orde in de zaal. Is er iemand uit de zaal die graag een tegenspeech wil geven tegen deze resolutie? Dan open ik hierbij het open debat. Graag een eerste punt uit de zaal. De gedelegeerde van Portugal. Mevrouw de voorzitter, bij optie 3 hebben jullie het over een grotere investering. Hier is al heel veel in geïnvesteerd, dus het heeft blijkbaar niet gewerkt. Het maximale is al eruit gehaald. Vinden jullie niet dat er iets nieuws moet worden bedacht? Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, het is bewezen dat als er meer geld ingestoken wordt, er nog betere resultaten komen. Gedelegeerde, is daarmee uw vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, nee. Dan zou ik graag willen weten uit welke bron je dat vandaan hebt. Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, zoals ik net al in mijn speech zei, is de jeugdwerkloosheid in oktober van 2017 nog maar 16,5% en dat komt van een best hoog 24% af. En dat komt van de website van het Europees Parlement toen er een besluit over is genomen. Dit is trouwens het laatste update 1 januari 2018. Dan een nieuw punt uit de zaal. Gedelegeerde van Luxemburg. Mevrouw de voorzitter, in OC 9 wordt gesproken over een overkoepelend systeem van werkloketten. Waarom kiezen jullie voor een overkoepelend systeem in plaats van verschillende systemen die ieder gericht zullen zijn op verschillende soorten arbeidsmarkten binnen de EU? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, wij hebben gekozen voor een overkoepelend systeem zodat wij kunnen garanderen dat de kwaliteit overal hetzelfde zal zijn. Dit is vanuit de Europese Unie en
En wij hebben één grote organisatie die zich richt op alle verschillende arbeidsmarkten, zijn dus alle verschillende sectoren. Gedelegeerde, is daarmee uw vraag beantwoord? Ja, mevrouw de voorzitter, mijn vraag is daarmee beantwoord. Dan graag een nieuw punt uit de zaal. Gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, in OC 8 wordt aangegeven dat na 2 jaar van een flexcontract een vast contract of ik neem aan een ontslag mogelijk is. Maar is de kans dan niet groot dat de werknemers na een flexcontract juist ontslagen worden en dat ze in plaats van dat ze een vast contract krijgen, omdat een bedrijf natuurlijk veel meer voordeel heeft dan een flexcontract? Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, dit is niet zo, want u moet namelijk weten dat om in te werken in een bedrijf er heel veel tijd en geld kost. Dus een bedrijf waar dat een persoon al 3 jaar werkt, gaat waarschijnlijk ook tevreden zijn met die werknemer. Dus als die zal ontstaan na die 3 jaar, zou het een domme keuze zijn, want dan moet hij elke 3 jaar opnieuw voor dezelfde functie iemand nieuw aannemen. En dat zou heel veel geld en tijd kosten voor een bedrijf. Een reactie vanuit de zaal. Dan graag een nieuw punt uit de zaal. Gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, in OC2 wordt er gesproken over verplichte en een betaalde stage van 4 maanden voor de jongeren. Ik vraag me af hoe het zit in de lager opgeleide landen, in de landen met gemiddeld gezien minder lager opgeleide jongeren, hoe zij gaan reageren op de onvoldoende werkplekken voor hoger opgeleide jongeren. Een reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, kan de gedelegeerde van Slowakije zijn vraag herhalen? Gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik zal mijn vraag herhalen. Mijn vraag is hoe de commissie van Sociale Zaken en Werkgelegenheid het probleem gaat oplossen van een tekort aan hoger opgeleide werkplekken in de lager opgeleide landen. Reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, het is zo dat die stage geen stage is waar de persoon volledig op zijn eigen werkt. Het is een inloopstage waarbij de bedoeling is dat de stagiair meeloopt met iemand die al langer in het bedrijf werkt. Het is natuurlijk niet te vergelijken met een stage die je op school volgt, omdat op school gaat je punten voor krijgen en gaat je weinig moeten doen. Hier is de bedoeling dat je tijdens de stage veel doet voor het bedrijf, toont aan het bedrijf wat je kan, wat je niet kan. En dat eigenlijk iemand anders een beetje zijn job opzegt om te controleren of je alles wel goed doet. En zo gaat dan wel in de lager opgeleide landen een hoog opgeleide wel ergens een job kunnen vinden met een hoger, waar dat hij met een hoger opgeleide kan mee wandelen in het bedrijf. Gedelegeerde van Slowakije is daarmee uw vraag beantwoord. Mevrouw de voorzitter, nee. Er wordt namelijk gesproken over een betaalde stage die moet zorgen voor een goede opbouw van een groot sociaal netwerk. En ik ben van mening dat hoger opgeleide jongeren ook het recht hebben om een fatsoenlijke stage te hebben die past bij hun hoger opgeleide opleiding. Bijval vanuit de zaal voor de commissie. Gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, ik snap ook niet helemaal hoe dat er kan gezegd worden dat er een verplichting is van 4 maanden om te werken. Maar wat nou als een bedrijf helemaal geen ruimte heeft om al die mensen op te vangen? Ik vroeg om bijval, graag een reactie vanuit de commissie op de gedelegeerde van Slowakije. Gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, ook in lager opgeleide landen zijn er toch bedrijven waar hoogopgeleide
een stage kunnen lopen. Het is niet dat in lager opgeleide landen alleen maar werkgelegenheid is voor lager opgeleiden. Er zijn ook bedrijven die wel voor hoger opgeleiden openstaan en dus ook de hoger opgeleiden hier een stage kunnen lopen. Dan krijg ik een nieuw punt uit de zaal. Gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, in OC1 hebben jullie het erover dat het moeilijker gemaakt moet worden om werknemers in het eerste jaar te ontslaan. Ik hoop dat jullie je er bewust van zijn dat op het moment dat je werknemers ontslaat, moeilijker maakt, de economie erop achteruit gaat. En mijn vraag aan jullie is dan ook, hoe willen jullie dit compenseren? Ik wil u verzoeken om te blijven staan, gedelegeerde van Frankrijk. Een reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, het wordt moeilijker om te ontslagen, maar het ontslag voor de werkgever wordt, er is geen ontslagvergoeding na het ontslag dat de werkgever indient. Het wordt wel moeilijker om te ontslagen, omdat er wordt gecontroleerd door een onafhankelijke partij die zal beslissen of dat het ontslag aanvragen eigenlijk, als ik het zo mag noemen, ja, de redenen daarvan gegrond zijn. Is daarmee uw vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, nee. Het is namelijk zo dat wanneer je ontslaan makkelijker maakt, mensen ook sneller een werknemer aan zullen nemen. Dit is goed voor de economie. Wat jullie doen is dat niet. Hoe willen jullie dit compenseren? Reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, het gaat hier niet alleen over de economie, maar het gaat hier ook over de jongeren. En daar wil ik het nu graag over hebben. Want zodra je het makkelijker maakt om ook jongeren te ontslaan, dus mensen die net van de opleiding afkomen, dan zullen zij dus leven in onzekerheid, financiële onzekerheid. Dus we moeten niet alleen kijken naar het belang van de werkgevers, maar ook bij het belang van de werknemers. En zodra wij het moeilijker maken om jongeren in het eerste jaar al meteen te ontslaan, kunnen we ze de kans geven om zichzelf te bewijzen en zichzelf te laten zien aan de werkgever waarom ze wel een vast contract moeten krijgen. Ik beschouw dit punt als afgerond. Een nieuw punt uit de zaal. Gedelegeerde van Griekenland. Mevrouw de voorzitter, in OC4 spreken jullie over subsidiëren van werkgevers, neem ik aan. Zijn jullie niet bang dat hier misbruik van gaat worden gemaakt? Want de werkcapaciteit zal mogelijk afnemen voor een groot aantal oudere werknemers. Reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Slowakije. Ja, mevrouw de voorzitter. Ik snap uw vraag. Dit is niet zo. We hebben heel veel OC's opgesteld voor de jongeren om deze aan een baan te helpen. Maar de ouderen hebben ook een baan nodig. We hebben deze subsidie opgesteld omdat ouderen brengen nou eenmaal meer risico's met hun mee. Dus deze moeten een compensatie hebben tegenover de werkgever die hun deze baan wil aanbieden. Is daarmee uw vraag beantwoord? Mevrouw de voorzitter, nee. Ik vroeg mij gewoon af of werkgevers er niet sneller geneigd zijn om ouderen aan te nemen, aangezien zij hier subsidies voor hen ontvangen. De gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, zoals verderop in het dossier staat, zijn de subsidies ervoor zodat de kosten in evenwicht komen. Oftewel, er is geen profijt van. Een reactie vanuit de zaal. Gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, ik denk niet dat door deze subsidies bedrijven eerder ouderen aannemen, want ouderen kunnen minder lang werken. Dus als ze jongeren aan zullen nemen, zullen ze deze mensen langer in dienst kunnen hebben. Dus ik denk niet dat dit het probleem op gaat lossen. Bijval vanuit de zaal voor de commissie. Gedelegeerde van Zweden. Oké, dan nog een keer graag de bordjes omhoog. Bijval vanuit de zaal voor de commissie. Oké, dan beschouw ik dit punt als voldoende afgerond. Graag een nieuw punt uit de zaal. Gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter,
Jullie zeiden in die speech dat jullie alle werkloosheid willen oplossen. Maar als ik naar jullie OC's kijk, zie ik echter alleen maar dat jullie de jongeren, de ouderen, dus de 50-plussers, gehandicapten, dat is eigenlijk het enige wat jullie op gaan lossen. Maar de belangrijkste leeftijdscategorie is eigenlijk de volwassenen, dus tussen 21 en 50. En er zijn zo'n 37 miljoen volwassenen werkloos in de EU. Hoe willen jullie dit dan gaan oplossen? Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Luxemburg. De werkloosheid onder de jongeren en de ouderen ligt een stuk hoger, dus we vonden het eigenlijk belangrijker om dit als eerste te gaan aanpakken voordat we de werkloosheid gaan aanpakken tussen de mensen die rond de 30 en tussen de 30 en de 50 jaar zijn. Is daarmee uw vraag beantwoord, gedelegeerde? Mevrouw de voorzitter, nee, daar is mijn vraag niet helemaal bij beantwoord. Ik snap dat misschien jongeren een groter probleem is, maar waarom hebben jullie de ouderen daar dan niet bij gedaan? Dat hadden jullie toch nog toe kunnen voegen? Ik wil graag vragen of de bordjes omhoog gaan of omlaag gaan als de gedelegeerde praat. Dan nu een reactie uit de commissie, gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik denk dat de gedelegeerde van Duitsland ons vraagstuk niet goed heeft gelezen, want het ging om de sterk bedraaide arbeidsmarktposities. En dat gaat dus over de jongeren en de ouderen, de 50-plussers. Dus ik denk dat de gedelegeerde van Duitsland ons vraagstuk nog een keer moet doorlezen. Dan beschouw ik dit punt als afgerond. Graag een nieuw punt vanuit de zaal. Er wordt beschreven dat mensen die door globalisering hun baan hebben verloren, steun krijgen. Op welke manier wordt deze steun gegeven? En spelen subsidies hier een rol? En zo ja, hoe kan er gecontroleerd worden of dit niet wordt misbruikt? Een reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, dat kan op verschillende gebieden zijn. Dat kan zijn met financiële steun of steun bij het zoeken van een passende baan bij de opleiding van die persoon. Is daarmee een vraag beantwoord? Nee, mevrouw de voorzitter, want mijn vraag was hoe kan deze financiële steun gecontroleerd worden? Reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, een bestaand fonds die doet dat al, het EFG, dat staat ook in OC6 en deze controleren dit ook. Dan graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik wil even kijken naar OC2 over de verplichte betaalde stage van 4 maanden. Ik vraag me af, zijn de werkgevers verplicht om jongeren deze stage aan te bieden als de jongeren hierom vragen? En zo nee, hoe willen jullie dan er zeker van zijn dat alle jongeren deze stage kunnen hebben? Een reactie vanuit de commissie, gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, de stage van 4 maanden is nadat ze de studie hebben afgerond. Dus de werknemers zijn gespecialiseerd in het vak waarop ze de stage zouden willen doen. Dus de werkgevers krijgen nieuw iemand met een nieuw zicht in een bedrijf die net de studie heeft afgerond, dus gespecialiseerd in het vak en weet waar hij mee bezig is. Een reactie vanuit de zaal, gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, maar als er dan gezegd wordt dat als de studies afgerond zijn, mogen ze dan niet bij de volwassenen en niet meer bij de jeugd? Een reactie vanuit de commissie. Mevrouw de voorzitter, die horen wel nog bij de jongeren, want dan, als je je studie net hebt afgerond ben je meestal rond 3,24 en de middenklasse zeg maar, die niet zo'n sterk bedreigde arbeidsmarktpositie heeft, die zit rond de 30, 40. Ik wil er graag op wijzen dat als ik de gedelegeerde aanspreek, dat ze mag beginnen met praten. Reactie vanuit, of is daarmee de vraag beantwoord? Ja, mevrouw de voorzitter. Dan graag een nieuw punt vanuit de zaal.
gedelegeerde van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, ik wil wijzen op appendix B. Waarom wordt er gekozen voor regio's in plaats van landen? En welke regio's worden het dan? Een reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Ierland. Mevrouw de voorzitter, het gaat hier om specifieke regio's. Op dit moment zijn er geen landen die een werkloosheidspercentage boven de 25% hebben binnen de EU. Ook is het zo dat als je specifieke regio's aanpakt, dan gaat de economie in deze regio's ook vooruit en dan komen er hier meer banen. Is daarmee je vraag beantwoord? Deels mevrouw de voorzitter, want welke regio's zijn het dan? Een gedelegeerde vanuit de commissie. Gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik kan hier op dit moment geen antwoord op geven welke specifieke regio's dit zijn. Maar zeker in Hongarije, er zijn 20 verschillende lidstaten in de Europese Unie waar deze regio's in liggen. Ik weet niet precies welke dit op dit moment zijn, maar 20 verschillende landen is de meerderheid. Dan beschouw ik het punt als voldoende behandeld. Een nieuw punt vanuit de zaal. Gedelegeerde van Zweden. Mevrouw de voorzitter, mijn vraag gaat over OC2. Daaraan staat dat dit is een oplossing voor het tekort aan werkervaring. Maar waarom zouden de bedrijven deze stagiaires wel gaan aannemen om werkervaring op te doen, terwijl ze juist werknemers zoeken die al werkervaring hebben? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, even kijken. Ja, die stage, het gaat erom dat werkgevers die nemen vaak jongeren niet aan omdat ze weinig werkervaring hebben. En deze werkgevers zullen nu die jongeren wel aannemen omdat het om een stageplek gaat. En die stageplek gaat over het minimumloon, dus het is in principe goedkoper dan een normale werknemer aan te nemen. En daarbij is in 83% van de gevallen, wat al eerder is genoemd, blijft die persoon ook bij dit bedrijf. Dus het is eigenlijk werkt het alleen maar in voordeel voor het bedrijf, omdat ze zo die eerste 4 maanden iemand kunnen hebben die goedkoop meeloopt en daarna nog heel veel profijt kunnen hebben van wat die werknemer allemaal kan toevoegen aan hun bedrijf. Een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, als ik het goed begrijp, gaat u dus nu verplichten, bijvoorbeeld een geneeskundestudent, voor het minimumloon 4 maanden lang mee te laten lopen. Een geneeskundestudent die afgestudeerd is, kan meer dan €200.000 per jaar verdienen. En nu wil je hem voor 1/3 van het jaar hooguit €2000 per maand geven? Dit is onrealistisch. Bijval vanuit de zaal voor de commissie. De gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, ik ben het hiermee eens. Ik denk dat het beter is als de studenten zelf kunnen kiezen of ze een 4 maanden stage willen doen, in plaats van dit verplicht wordt. Ik vroeg om bijval voor de commissie. Een reactie uit de commissie. Gedelegeerde van Denemarken. Ja, mevrouw de voorzitter. Het gaat hier om die stage, dat die onderbetaald is volgens de regering van Frankrijk. Ja, die is wel minder betaald, maar heb je liever iemand die 4 maanden aan een minimumloon werkt, of heb je liever iemand die 2 jaar lang op zoek zit naar een baan en dan niks verdient? Die dan waarschijnlijk moet gaan stempelen, ik weet niet of ze dat kennen hier in Nederland, of wat het ook is, in welk land dan ook. Ja, ik denk dat het beter is als ik dan een stage loop, dan draag ik tenminste bij aan de economie. Een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag willen reageren op de gedelegeerde.
als een landbouwsolutie, de 8e persoon van Denemarken. Net wordt er gesproken over een voorbeeld van een geneeskundedocent of van een geneeskundestudent die meer dan €200.000 per jaar zou kunnen verdienen. En vervolgens wordt er gesproken over het niet aannemen. Volgens mij zitten we in meerdere landen met tekorten in de zorg bij dit voorbeeld. Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Oostenrijk. Ja, mevrouw de voorzitter. Het is inderdaad zo dat in heel veel landen is er een tekort bij de zorg. Maar als we even naar het algeheel beeld kijken. Kijk, we kunnen niet voor elke verschillende baan een aparte regeling treffen. Maar inderdaad, wat de gedelegeerde van Denemarken net al zei. We kunnen beter iemand hebben die nog een steentje bijdraagt aan de economie onder een minimumloon. Dan dat zoals bij heel veel van de gevallen bij de jongen hij of zij 2, 3, 4, 5 jaar thuis blijft te zitten zonder baan. Dan beschouw ik dit punt als voldoende afgerond. Dan graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, bij OC 2 en 3 wordt er gesproken over jongeren meer kans geven op de arbeidsmarkt. En bij OC 4 wordt het juist over de ouderen vertaald. Maar mijn probleem is, als jongeren meer werkkansen hebben, zullen ouderen juist minder kansen hebben, omdat die worden ingenomen door jongeren. En bij OC 4 zal het vice versa gelden. Kunt u mij uitleggen waarom u denkt dat er nog steeds een positief effect zal komen op de werkeloosheidsprobleem? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, ons vraagstuk gaat over het voorkomen van leeftijdsdiscriminatie. Met deze OC's voorkom je leeftijdsdiscriminatie zodat iedereen gelijke kansen krijgt op de arbeidsmarkt. En daar gaat het hier om. Een reactie vanuit de zaal. De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, ik ben het eens met de gedelegeerde van Finland, want jullie willen werkgelegenheid creëren voor dus zowel de ouderen als de jongeren, maar jullie doen niks aan jobs creëren, want die jobs moeten er wel zijn. Als jullie nu de jobs veel te aantrekkelijk gaan maken voor de jongeren, dan gaan ze alleen nog maar jongeren willen aannemen en andersom alleen maar de ouderen. Dan gaat er volgens mij een tekort aan jobs komen. Een reactie vanuit de commissie. Gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, wat de gedelegeerde van Denemarken, als ik het goed heb, aangaat, is dat het dan de jongeren de banen van ouderen nemen, maar dat is niet het geval. Het is gewoon het geval, want de compensatie wordt opgevangen, dus jongeren en ouderen vinden de werknemer, voor een werknemer is het niet aantrekkelijker om een jongere dan een oudere aan te nemen. Dat is even aantrekkelijk, want de ouderen brengen ook een stukje werkervaring en kennis met zich mee. Dan ga ik een laatste nieuwe punt uit de zaal. De gedelegeerde van Portugal. Voorzitter, in OC 5 spreekt de commissie over werkbeurzen. Maar hoe ziet u dit voor zich als veel landen al geen studiebeurs aanbieden? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, met werkbeurzen bedoelen wij een soort van markten waarop bedrijven zich kunnen aanbieden en kunnen laten zien aan jongeren van wat een bedrijf inhoudt en wat dit deel van de arbeidsmarkt inhoudt, zodat jongeren kunnen kiezen waar ze willen gaan werken. Een reactie vanuit de zaal. Dan sluit ik bij deze het open debat. Mag ik iemand vanuit de commissie naar voren roepen om een eindspeech te houden? De gedelegeerde van Frankrijk. Geacht presidium, mede-parlementariërs en overige aanwezigen. Neem een wolkenkrabber en stel je een cirkel van wolkenkrabbers voor. Elke wolkenkrabber uit deze cirkel
staat voor een grootmacht in de wereld. Een van deze wolkenkrabbers is de Europese Unie. Elke verdieping van deze wolkenkrabber staat voor onderwijs, handel, mensenrechten, defensie, integratie, milieu en economische groei. De fundering van deze wolkenkrabber is werkgelegenheid. Alles is hierop voortgebouwd. Wij willen op Europese schaal verschillende punten aanvragen, aanbevelen en aandringen om zo de werkgelegenheid te optimaliseren en werkloosheid te minimaliseren. Dit doen wij door middel van vaste contracten te stimuleren binnen bedrijven. En een limiet te stellen aan de periode van een flexcontract. Evenwicht te creëren tussen jong en oud en leeftijdsdiscriminatie tegen te gaan. De ontslagregeling heeft effect op de economie. Dit wordt gecompenseerd door het stimuleren van de vaste contracten. Een stage en werkervaring in evenwicht met subsidies, risico's en kosten. Wij ondersteunen mensen die door industrialisatie hun baan verloren zijn en helpen deze arbeiders naar een betere morgen. Wij vragen om een nieuw orgaan op te richten dat mensen met een fysieke of mentale beperking helpt aan een betere positie op de arbeidsmarkt. Wij focussen namelijk op de kansen van mensen in plaats van de beperkingen en verzoeken u dit ook te doen. Kortom, wij helpen werkelozen, ongeacht gezondheid, leeftijd of oplossing, om tegenslagen in werkgelegenheid te overbruggen en sterker hieruit op te staan. Wij willen dat onze wolkenkrabber blijft groeien, dat onze fundering sterker blijft staan, zodat wij tegenslagen, een slag of stoot, zodat onze wolkenkrabber blijft staan en niet zal omvallen. Of het nu in de vorm van geweld, segregatie of een economische crisis is. Laten wij streven de hoogste wolkenkrabber te zijn van allen. Dan kan er nu kort overlegd worden over de stem. De stemming van de gedelegeerden van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Oostenrijk staat 2 voor en 3 tegen en 0 onthoudingen. De gedelegeerden van Hongarije. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 0 voor, 4 tegen, 0 onthouding.
De gedelegeerde van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 3 voor, 2 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Spanje stemt 4 voor, 1 tegen en 0 onthouding. De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Finland stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Kroatië. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 0 voor, 6 tegen, 0 in onthouding. De gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Italië stemt 4 voor, 1 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Portugal. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 0 voor, 6 tegen, 0 in onthouding. De gedelegeerde van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 1 voor, 2 tegen en 3 in onthouding. De gedelegeerde van Zweden. Mevrouw de voorzitter, de delegatie Zweden stemt als volgt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Luxemburg. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt als volgt 0 voor, 3 tegen en 2 onthoudingen. De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 1 voor, 4 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Ierland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Ierland stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Tsjechië stemt 0 voor, 3 tegen en 2 in onthouding. De gedelegeerde van Griekenland. Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 4 voor, 1 tegen, 0 onthouding. En dan de stem vanuit de commissie. Mevrouw de voorzitter, de commissie Werkgelegenheid en Sociale Zaken stemt 12 voor, 0 tegen en 0 onthouding. Dan is de resolutie van Werkgelegenheid en Sociale Zaken met 31 stemmen voor en 65 stemmen tegen, 56 stemmen tegen niet aangenomen en die niet geklapt worden. Graag nog even orde in de zaal. Dan in algemene mededeling. Graag alle bordjes laten staan. Het bestuur zorgt dat de juiste bordjes in de commissie komen te staan. Ik weet het maar, ze zeggen dat ja, ik ga gewoon wachten totdat ze gedaan zijn. Mama, wij zijn zelf ook gewoon dat er een van Kroatië is dat daar moet zitten. Dus. Jij gaat naar de commissie? Oké, dan neem je bordje maar mee. Dan had ik het beginnen op.
Nee, maar ik vind het juist wel mooi dat er voor tegenwoordig zijn die altijd er staat iets van economie. Dan gaan we nu de resolutie van de Commissie Economische en Monetaire Zaken behandelen. Er is geen geldige textuele wijziging ingediend door de Commissie en er is ook geen amendement ingediend. Zou ik iemand naar voren mogen roepen om de speech voor de resolutie te houden? Excuses. Zou ik als eerste iemand naar voren mogen roepen om de operatieve clausules voor te lezen? Ja, de gedelegeerde van Kroatië. Acht noodzakelijk dat er een Europees orgaan wordt opgericht, genaamd EVJA. Zie Appendix A. Denkt aan op investeren in ondernemers door middel van een eenmalige subsidie bij het aannemen van een werknemer. Zie Appendix B. Stelt voor om het agentschap EU-OSHA onderzoek te laten uitvoeren naar producten die worden ingevoerd in de Europese Unie op stoffen die schadelijk zijn en tevens in de Europese Unie verboden zijn voor productie. Wanneer dit soort stoffen ontdekt worden, zal de import verboden worden. Echter, als de stoffen niet schadelijk blijken te zijn, wordt de verwerking van die stoffen ook toegestaan in de Europese Unie. Vraagt om een minimaal standaard aan financiële steun die alle lidstaten aanbieden aan studenten om hen alle kansen te laten benutten. Verzoekt om meer praktijkervaring met betrekking tot economische en bedrijfskundige vakken te organiseren vanuit de scholen zelf om beter zicht te krijgen op de werking van financiële en economische instellingen. Eist strenger toezicht op zowel de overheid die vatbaar zijn voor een crisis als grote bedrijven en of multinationals.
Beveelt aan te investeren in duurzame infrastructuur om zo de transportkosten te verlagen. Acht noodzakelijk de communicatie met andere wereldmachten te verbeteren om een goede verstandhouding op economisch vlak te bevorderen. Vraagt om het schotfonds genaamd Supporting European Countries, SEC, op te richten, zie appendix C. Verzoekt de voorzitter deze resolutie te doen toekomen aan de Raad, Commissie en het Nationale Parlement van de lidstaten. Kan ik iemand uit de commissie naar voren roepen om de speech voor de resolutie te houden? Ja, ik deed hier in Finland. Geachte presidium, medeparlementariërs en overige aanwezigen. 10 jaar geleden, de meesten van ons herinneren het nog goed. Maar voor degenen die het niet meer weten, zal ik het nog eens vertellen. De crisis van 2008. Europa stond op zijn kop. Gelukkig hadden we de steun van de Europese Unie, die er dan niet te dichtbij liet komen. Wij als Europa zijn nog steeds uit de naspoor van de laatste crisis aan het klimmen. Het ziet er naar uit dat het ergste leed geleden is. Maar zo'n dramatische crisis kunnen we niet nog eens laten gebeuren. Dit kunnen we alleen doen als we tot een consensus kunnen komen. Om zo de samenwerking tussen de landen te worden en zonder slag of stoot de Ferraris en de Lamborghinis van deze aardbol bij te houden of zelfs in te halen. Deze mooie woorden hebben natuurlijk geen grond van bestaan zonder een concreet plan. Allereerst moeten jullie begrijpen dat de Commissie Economische en Monetaire Zaken heel veel raakvlakken heeft met andere commissies. Zo zijn onderwijs, handel en werkgelegenheid ook factoren die de sterkte van de economie beïnvloeden. In de resolutie vinden jullie dan ook enkele elementen terug met betrekking tot deze onderwerpen. Daarnaast is het algemeen bekend dat vertrouwen binnen van consumenten gepaard gaat met transparantie en eerlijkheid. Daarom achten wij het noodzakelijk dat er strengere controles worden gevoerd op landen en grote bedrijven die kans hebben om in een crisis te vallen. Zo vinden wij het ook zeer belangrijk dat het huidige schokfonds wordt omgeboord zodat sneller ingegrepen kan worden om het land dat in crisis verkeert te helpen en de stabiliteit van de euro te garanderen. Het wordt hoog tijd dat wij hier vandaag de knoop gaan doorhakken. Laten we er werk van maken, jongens. Er is geen orde in de zaal. Er is geen amendement ingediend en er zijn geen informatieve vragen. Is er iemand uit de zaal die graag een speech tegen deze resolutie wil houden? Dan open ik hierbij het open debat. Ik ga het eerst vanuit de zaal. De gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, ik wil het graag even hebben over OC5. Ik vraag me af waarom jullie alleen praktijkervaring willen doen op economische en bedrijfskundige vlakken en niet ook op andere. Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, hier hebben wij een redelijk logisch antwoord op. U hoorde net al in de beginspeech dat de commissie Economische en Monetaire Zaken ook zich veel mee bezig houden met andere commissies. Hierdoor hebben wij ervoor besloten om dit alleen in te voeren voor bedrijfstakken die veel te maken hebben met onze commissie. De gedelegeerde van Italië is hiermee de vraag beantwoord. Ja, mevrouw de voorzitter. Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Tsjechië. Mevrouw de voorzitter, ik zie bij OC3 dat ze graag de import van verboden stoffen willen verbieden. Maar nou, zoals ook bij de commissie Internationaal naar voren is gekomen, hebben we het verdrag CETA, een verdrag met Canada, waarbij wij gedogen dat er verkeerde stoffen worden geïmporteerd. En op het moment dat wij dat verbieden, er ook claims worden geëist. Wat wilt u daar tegen doen? Een reactie vanuit de commissie.
De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, het spreekt voor zich dat wij bestaande verdragen boven deze importverboden stellen. Want we gaan niet zomaar afspraken die al gemaakt zijn met landen overtreden. Maar voor landen voor wie dit nog niet gaat, gaan we wel kijken of in hoeverre dit wordt gebeurd. Is er nog bijvallen vanuit de commissie? Dan zou ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Spanje. Mevrouw de voorzitter, in ICA staat even verontrust over de zaakjes jeugdwerkloosheid in sommige landen. Nou staat er in IC1 een best wel goede oplossing tegen de jeugdwerkloosheid, maar wat komt er, of wat wordt er gedaan met de volwassenenwerkloosheid? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Denemarken. Wij als commissie investeren ook in deze resolutie zeer erg in ondernemingschap. Want wij vinden dat een goede ondernemingschap, vooral bij kleine bedrijven, dan gaan concurrentie opwerken en concurrentie zorgt voor een bloeiende economie en voor meer werkgelegenheid bij kleine werknemers. Dus daarom dat wij heel graag de kleine ondernemingsschappen bevorderen om zo ook de werkloosheid te laten stijgen. Is hier een reactie op vanuit de zaal? Dan zou ik graag een nieuw punt wensen. De gedelegeerde van Frankrijk. Excuses. Zou ik nog één naar de boxes omhoog willen en graag gezegd? Ja, de gedelegeerde van Ierland. Mevrouw de voorzitter, bij OC9 staat dat een nieuw schokfonds wordt opgericht. Maar het eerdere schokfonds werkte wel voor Ierland, want het heeft daar veel resultaten geboekt. Wat willen jullie met een nieuw schokfonds oprichten? Ja, hoezo willen jullie een nieuw schokfonds oprichten en hoezo is deze sterker dan de vorige? Een reactie uit de commissie, de gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, ik begrijp de verwarring van de gedelegeerde van Ierland, maar wij willen het huidige schokfonds eigenlijk aanpassen naar het SEC, omdat het huidige schokfonds vrij inefficiënt is, aangezien alle afzonderlijke ministers van Financiën moeten tekenen en die moeten dan nog het geld vrijmaken en dan gaat vrij veel tijd in zitten. Wat wij willen is dat landen van tevoren een beetje geld inleggen in het fonds, waardoor dat geld al beschikbaar is. En dan wordt er gekeken door een bestuur van zowel economische experts als vertegenwoordigers van alle lidstaten aan wie ze dat moeten geven, tegen welke voorwaarden en op die manier. Dus het huidige schokfonds zal eigenlijk alleen maar verbeterd worden. De gedelegeerde van Ierland is van jullie vraag beantwoord. Ja, mevrouw de voorzitter. Dan zou ik graag een nieuw punt wensen. De gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, ik vraag mij af, in OC6 zeggen jullie dat jullie bedrijven en of multinationals willen gaan helpen die vatbaar zijn voor een crisis, maar hoe willen jullie gaan bepalen of bepaalde multinationals vatbaar zijn voor een crisis? Graag een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Denemarken. Ik denk dat u de OC verkeerd begrepen hebt, want het gaat over landen die in crisissen vergeven en grote multinationals apart. Omdat grote multinationals moeten gecontroleerd worden, omdat aangezien als een grote international crasht of gewoon failliet gaat, dan gaat er heel veel werkgelegenheid weg. En heel veel werkgelegenheid weg betekent een hele grote slag voor de economie en daarom dat wij ook graag de grote multinationals beoordelen. Is hiermee uw vraag beantwoord? Ja, mevrouw de voorzitter. Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, bij het OC7 beveelt aan te investeren in duurzame infrastructuur om zo de transportkosten te verlagen. Zal het niet wanneer er geïnvesteerd wordt op de infrastructuur hogere kosten ontstaan voor transport door bijvoorbeeld hogere wegenbelasting, etc.? Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Kroatië. Mevrouw de voorzitter, op korte termijn is het
zeker waar, maar ik denk op langere termijn dat dit zeker terug rechtgezet wordt en een bloeiend effect zal hebben op onze economie in de Europese Unie. Is er een reactie op vanuit de zaal? Ja, de heer excuus, ik kan het heel goed zien, maar jij raakt voor mij. Excuses. Mevrouw de voorzitter, ik wil namelijk aanvullen op punt 7. Er wordt geschreven dat er geïnvesteerd moet worden op de duurzame infrastructuur. Aangezien het woord duurzaam er dus bij staat, meen ik aan dat het ook bij het OC hoort. Wat wordt er gedaan met de infrastructuur die in de afgelopen jaren is aangelegd en niet meer bij deze norm behoort? Een reactie vanuit de commissie, de heer van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik zie nergens in zowel onze IC's als OC staan dat wij een nieuwe standaard van duurzaamheid invoeren. Dus ik zou de gedelegeerde van Slowakije willen vragen of dit een misverstand is of dat hij misschien zijn vraag beter wil formuleren zodat hij wel goed aankomt. Zou de gedelegeerde van Slowakije zijn vraag een keer willen herformuleren? Mevrouw de voorzitter, dat wil ik zeker. In OC 7 staat er beveeld aan te investeren in duurzame infrastructuur om zo de transportkosten te verlagen. Ik vraag me af wat er gaat gebeuren met de infrastructuur die in de afgelopen jaren is aangelegd, aangekocht en die niet meer bij deze nieuwe duurzame infrastructuur zal behoren. Een reactie vanuit de commissie, de gedelegeerde van Luxemburg. Die zal natuurlijk, mevrouw de voorzitter, die zal natuurlijk nog steeds gebruikt worden. Alleen als we nieuwe infrastructuur gaan aanleggen, dan zullen we bijvoorbeeld in de invaart investeren en boten en dat soort dingen. De gedelegeerde van Slowakije is hiermee vraag beantwoord. En mevrouw de voorzitter, ik vind het nog niet helemaal duidelijk. Ik vraag me namelijk af waar de grens wordt getrokken met de infrastructuur die is aangekocht en wel nog tot toe behoort en de infrastructuur die is aangeschaft en dan niet meer toe behoort. Dan wil ik nog een laatste reactie met de commissie, de gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, ik zal het nog eens iets duidelijker proberen te maken. Om onze concurrentiepositie te behouden en te verbeteren ten opzichte van Azië, wilden we onze transportkosten verlagen omdat we de bedrijfskosten omlaag gaan. Die duurzame infrastructuur staat tussen haakjes, omdat als wij gaan investeren in een betere infrastructuur, zoals de gedelegeerde van Luxemburg zei, de binnenvaart en via de spoorwegen waar veel winst valt te behalen, dan leek het ons logisch om meteen ook te denken aan duurzame infrastructuur die op de lange termijn ook gebruikt kan worden. Maar het is niet per se dat wij alleen maar in duurzame infrastructuur gaan investeren. En het is ook niet dat wij weg willen van de traditionele infrastructuur. Het is meer dat wij hebben besloten, als we dan toch gaan investeren, kunnen we net zo goed investeren in duurzame infrastructuur. Dan denk ik dat hiermee het punt genoeg verduidelijkt is. Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Kroatië. Mevrouw de voorzitter, ik wil het nog even hebben over het schokfonds. Als dit schokfonds bedoeld is om landen te helpen die tot de Europese Monetaire Unie behoren, hoe zit het dan met een land als Kroatië? Wij hebben onze nationale munt en waarom moeten wij hier dan voor betalen? Kunnen wij er dan ook gebruik van maken? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Denemarken. Kroatië kan, mevrouw de voorzitter, Kroatië is een land dat ook elk moment in een crisis kan belanden. En als het in een crisis belandt, is het niet dat enkel eurolanden vergoed gaan krijgen met dit shockfonds. Dus als jullie kunnen er op die manier gebruik van maken, maar ook Kroatië heeft misschien op dit moment nog geen euro, maar als, liggen al plannen op tafel dat in de toekomst alle eurolanden de euro gaan aannemen. Dus als er ergens een land in een crisis komt met wel een euro, dan wordt de euro instabiel en in de toekomst zal dit ook nadelig worden voor jullie. Misschien nu nog niet, maar in de toekomst zal dit zeker het geval zijn. De gedelegeerde van Kroatië is hiermee de vraag beantwoord. Ja, mevrouw de voorzitter. Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Zweden. Mevrouw de voorzitter, in OC2 en appendix B staat dat
subsidie krijgen als de werknemer voor minimaal 18 maanden aannemen. Roept dit niet juist corruptie op doordat ze na die 18 maanden de werknemer kunnen ontslaan en weer voor een nieuwe werknemer subsidie kunnen krijgen? Een reactie vanuit de commissie. De heer van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik zou graag willen benadrukken dat het voor MKB'ers is, dus middel- en kleine bedrijven, die dus niet veel werknemers hebben. Tevens ook zal, het gaat over 18 maanden, en dus middel- en kleine bedrijven, is het niet voordelig om mensen aan te nemen voor een bonus en ze dan te ontslaan, want dan zitten ze namelijk met het probleem dat ze de hele tijd nieuwe mensen opnieuw moeten inwerken en dat is alleen maar nadelig voor hen. Zo hebben wij dit bedacht en zal er dus ook geen corruptie hier aan voorkomen. Ja, dan wil ik graag een reactie op vanuit de zaal. Dan zou ik graag een nieuw punt wijzen vanuit de zaal. De heer van Slowakije. Mevrouw de voorzitter, ik vroeg me af bij OC3. Daar wordt gezegd, op het moment dat er dus als er verboden dat er stoffen zijn die schadelijk zijn en tevens verboden zijn in de Europese Unie. En dan verderop in de OC hebben ze dan over dat die verboden moeten worden om geïmporteerd te worden. Maar als er al schadelijke stoffen zijn die dan niet automatisch al verboden om geïmporteerd te worden, als ze al verboden zijn in de Europese Unie. Een reactie vanuit de commissie. De heer van Luxemburg. Tegenwoordig zijn er nieuwe technologieën en ik weet wel zeker dat er met de nieuwe technologieën een oplossing kan worden bedacht om deze schadelijke stoffen toch te kunnen bewerken in onze landen. De heer van Slowakije is het even verduidelijkt. Nee, ik herhaal nog één keer mijn vraag, mevrouw de voorzitter. Het zijn dus, deze stoffen zijn al verboden in de Europese Unie. Dus ze zijn er toch automatisch ook verboden om geïmporteerd te worden, neem ik aan. Want ze zitten dan op dat moment in de Europese Unie, die stoffen. Want ze komen de Europese Unie binnen. En daar zijn ze verboden. Kan iemand van de commissie nog één keer duidelijk uitleggen waarom het dan opeens, als iets nieuws wordt gezien, dat verboden stoffen verboden zijn om te importeren? Een reactie vanuit de commissie. De heer van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik wil even benadrukken dat het hier gaat over een import van eindproducten en een verwerking van grondstoffen. Dus op het moment, om het even wat beter uit te leggen, dus dan zou het zijn dat op het moment dat voor ons, dat de Europese Unie een grondstof niet meer mag verwerken, dat wij dus ook niet meer eindproducten waar deze grondstof wel in is verwerkt doen importeren. Ik hoop dat het zo duidelijk is. Wel duidelijk? Ja, mevrouw de voorzitter, het was een beetje raar verwoord in de OC. Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De heer van Duitsland. Mevrouw de voorzitter, voor jongeren in landen waar het met de economie heel slecht gaat, is het moeilijk om aan een goede baan te komen. In jullie resolutie echter hebben jullie dit niet behandeld, dus hoe willen jullie dit oplossen? Een reactie vanuit de commissie. De heer van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, we gaan dit op meerdere manieren oplossen. Natuurlijk gaan we ervoor zorgen via die regelingen voor werknemers, voor ondernemers, dat het gemakkelijker wordt om je eigen werkgelegenheid te creëren. We gaan er ook voor zorgen dat er meer aandacht komt voor het kiezen van de juiste opleiding, zodat voor die mensen die dan op dit moment niet terecht zouden kunnen op de bestaande arbeidsmarkt, dat deze kunnen kijken waar kan ik wel terecht en zich eventueel het omscholen of op tijd een andere opleiding gaan doen. En we gaan er ook voor zorgen dat er meer inzicht komt in hoe bepaalde bedrijven nu werken, om ervoor te zorgen dat werkzoekenden meer inzicht krijgen in waar kan ik nu met mijn achtergrond aan de slag. De heer van Duitsland is een punt verduidelijkt. Ja, mevrouw de voorzitter.
Dan zou ik graag een nieuw punt wensen vanuit de zaal. De gedelegeerde van Oostenrijk. Mevrouw de voorzitter, ik had een vraag betreffende OC 4. Namelijk, wat houdt deze financiële steun precies in? Want op dit moment klinkt het heel erg als een soort studiebeurs. En bijvoorbeeld een land als Nederland heeft juist een paar jaar geleden om hun eigen redenen dit afgeschaft. En om dat dan nu ineens weer aan te schaffen is naar mijn idee een beetje raar. Dan zou ik de gedelegeerde graag even blijven staan. En dan wil ik graag een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, wij willen met deze OC een minimale lening laten invoeren. En ieder land kan dan zelf beslissen als ze de lening hoger willen of ze willen hier een studiebeurs of studiefinanciering bij doen. En dat is voor ieder land dan zelf te bepalen. De gedelegeerde van Oostenrijk is nu een punt verduidelijkt. Ja, mijn punt is duidelijk. Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Finland. Mevrouw de voorzitter, ik heb een vraag betreffende OC2. Er staat dat er een eenmalige subsidie komt voor werknemers. Maar alleen is mijn vraag, is dit bedrag flexibel of is het een vast bedrag dat aan iedereen wordt gegeven? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Denemarken. Aangezien niet elk land het alledaags leven even duur is, zal dit waarschijnlijk moeten door economische experts afhankelijk van elk land moeten bepaald worden. Is er een reactie vanuit de zaal? Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Zweden. Mevrouw de voorzitter, dit gaat ook over de financiële steun die in OC4 wordt genoemd. Zitten er bepaalde voorwaarden aan deze financiële steun of kunnen alle studenten deze gewoon ongelimiteerd deze gewoon aanvragen of ze nou al kunnen werken of niet? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Italië. Mevrouw de voorzitter, wij vinden dat iedere persoon dezelfde kansen moet krijgen om te studeren. Dus iedereen die vindt dat hij aanspraak nodig heeft op deze financiële steun, dan mag hier ook aanspraak op worden gemaakt. De gedelegeerde van Zweden is hiermee uw vraag beantwoord. Grotendeels wel, maar zijn jullie dan niet bang dat de studenten hier een misbruik van gaan maken? Dan zou ik graag een laatste reactie vanuit de commissie wensen. De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, aangezien dit minimaal een lening is, kunnen landen er zelf voor kiezen om meer te geven, maar in het geval van een lening zou het sowieso terugbetaald moeten worden. En landen kunnen zelf bijvoorbeeld ook zeggen van we doen zoveel jaar een volledige studiebeurs en daarna een lening. Dat mag een land zelf invullen als zij het idee hebben dat er misbruik van gemaakt zal gaan worden. Dan denk ik dat hiermee het punt genoeg verduidelijkt is. Is er een nieuw punt vanuit de zaal? De gedelegeerde van Frankrijk. Ja, mevrouw de voorzitter, ik had een vraag over het schokfonds. Want stel nou dat de euro minder sterk wordt, zeg maar, en de inflatie optreedt, verliest de EU dan niet miljarden euro's aan reële waarde in het schokfonds? En zal het daardoor niet eigenlijk een schokfonds zijn waar heel veel geld verspild wordt, doordat dus eigenlijk veel minder waard wordt? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Tsjechië.
voorzitter. Deze inflatie wordt gecompenseerd door de rente op te zetten. Delegaat van Frankrijk, is er die vraag beantwoord? Nee, want de rentepercentages zijn tegenwoordig bijzonder laag. Ik zie niet echt een verzekering dat zeg maar die rentepercentages zullen groeien. En ook niet dat de Europese Unie of dat de euro dat er een deflatie zal optreden, aangezien de BRIC-landen in opkomst zijn en eigenlijk de euro daardoor verzwakt wordt. Een reactie vanuit de commissie. Ik denk van Griekenland. Mevrouw de voorzitter, wij zullen het geld stoppen in rendabel investering, waardoor het geld natuurlijk het geld waard blijft. Maar het is niet zo duidelijk. Heeft iemand anders uit de zaal nog een reactie op? Dan wil ik graag een nieuw punt vanuit de zaal. De gedelegeerde van Denemarken. Mevrouw de voorzitter, ik heb nog een vraag met betrekking op OC5, waar staat dat de scholen zelf moeten een vak moeten organiseren, economische en bedrijfskundige vakken. Zijn die richtlijnen voor opgesteld of mag elke school dan zijn eigen vakken daarin bepalen? Want we weten ook dat binnen de Europese Unie allemaal verschillende schoolsystemen gelden met ook allemaal een verschillend niveau. Dus hoe gaan we dan ervoor zorgen dat iedereen binnen de EU dezelfde informatie verkrijgt? Een reactie vanuit de commissie. De gedelegeerde van Finland. Zoals de gedelegeerde van Denemarken al goed benadrukt, er zijn inderdaad heel veel verschillende landen en die hebben allemaal een verschillend onderwijs. Dus er zal hier voor gezorgd worden dat alle landen dit zelf moeten aanwijzen, want de Europese Unie kan hier niet voor alle landen voor beslissen. Is gemeen punt verduidelijkt? Mevrouw de voorzitter, het punt is weer duidelijk, maar het lijkt me een beetje raar om voor elk land andere vakken te gaan inrichten en ook zelfs binnen het eigen land dat misschien andere scholen nog andere punten zouden aanhouden. Dus het lijkt me misschien wel logisch om binnen de landen tenminste dat toch nog richtlijnen op te stellen daarvoor. Dan wil ik graag een laatste reactie vanuit de commissie over dit punt. De gedelegeerde van Frankrijk. Mevrouw de voorzitter, deze bevordering van de binding met het bedrijfsleven moet niet gezien worden als het organiseren van nieuwe vakken. Die zou in deze zaal plaatsvinden binnen reeds bestaande economische of bedrijfskundige vakken. En wat mijn collega bedoelde is dat deze variëren per land. Want in elk land heten die anders en zijn ze iets anders ingericht. En binnen die vakken moet het land zelf invullen hoe ze deze bevordering precies zullen toepassen, omdat dit dus verschilt per land. Dan zou ik graag nog een laatste punt vanuit de zaal aanstaan. De heer van Ierland. Mevrouw de voorzitter, bij OC 8, waarom is er niet zo dat met alle landen een betere verstandhouding komt, zodat de wereldmacht niet te machtig wordt en andere landen ook een kans op te groeien krijgen? Dan wil ik graag een laatste reactie vanuit de commissie. De heer van Finland. Mevrouw de voorzitter, wij hebben hier gekozen om wereldmachten te gebruiken in plaats van alle landen op de wereld. Want op het moment dat onze concurrentiepositie verslechtert, tegenover wie verslechtert deze dan? Tegen de landen die een hele slechte concurrentiepositie hebben of de landen die een goede concurrentiepositie hebben. Ik hoop dat dit duidelijk genoeg uitleg is. De heer van Ierland, als je me even punt verduidelijkt. Ja, mevrouw de voorzitter. Dan zou ik nog graag iemand naar voren willen roepen om een speech na de resolutie te geven. Voor de resolutie te geven, mijn excuses. Ja, de heer van Denemarken. Geacht presidium, geachte mede-parlementariërs en overige aanwezigen.
Het vraagstuk van een crisis oplossen is zeker geen simpele vraag. Het heeft een heel groot draagvlak en heeft betrekking tot heel veel gebieden. En ik denk ook niet dat iedereen hier vandaag alles even goed zal begrepen hebben, aangezien het zeer complex is. Maar daarom wil ik toch nog enkele dingen aanstippen. Ik hoorde vandaag enkele mensen struikelen over het woord duurzaam, maar wij willen gewoon ook aan een milieuvriendelijke oplossing denken. Verder werden er veel vragen gesteld over het verwerken van grondstoffen. Maar ik wil nog zeggen, het gaat over het verwerken van grondstoffen en we willen herzien of deze grondstoffen veilig en correct kunnen verwerkt worden. En indien dat het geval is, willen wij zorgen dat nu de regeling aangepast wordt en dat Europa ook kan, om zo de concurrentie tegenover andere ook opkomende industrielanden die dat wel produceren tegen te houden. Als laatste was er ook nog heel veel opzet over het schokfonds. Maar ik wil benadrukken dat van inflatie we geen last moeten hebben, want wij willen deze kas investeren in staatsobligaties, waardoor het geld een beetje meer waard wordt, maar genoeg om de inflatie te compenseren. Om de conclusie dan, om onze resolutie dan kort samen te vatten. Eerst leggen we de basis door de werkgelegenheid en de werkgelegenheid op te lossen door met knelpuntberoepen te ondersteunen en ondernemingschap. Vervolgens is ons tweede onderdeel van onze resolutie de oneerlijke concurrentie met de opkomende industrielanden tegenhouden. Door een betere infrastructuur in Europa, waardoor wij goedkoper kunnen produceren en ook door te compenseren met andere landen. Maar tenslotte, als dat faalt voor een van onze landen, dan is er ons schokfonds, onze herziening van het schokfonds, om deze landen te redden uit de crisis en ook extra controle op deze landen, op crisisgevaarlijke landen, om dat tegen te houden. Bedankt. En kan u kort overlegd worden over de stemming? Even naar mijn delegatie, ja. Nee, ik ga het zeggen. Ah ja. Duidelijk. Altijd unaniem. Dan kan ik makkelijker direct dadelijk in de microfoon spreken. Ja. Zo dan wel weer. Zeker, maar ik ben als tweede land, dus dan is het makkelijk. Ik zal het meteen nog afmaken. Op het moment dat je spreekt, je mag er toch naartoe lopen, dus dan mag je ook weglopen. Dat is wel waar, hè? Dat is wel raar. Hoezo was het via stemmen? Worden we eens voorgelezen? Worden die niet doorgelezen? Het was zo, als je er daarop tegen zijn, want anders stemmen we niet voor. Ja. Ja, doe maar. Ja. Mooi. Het is wel bijzonder, stemmen we nu voor op iets aan die mensen ons vragen. Hoe stemt de delegatie van Oostenrijk? Mevrouw de voorzitter, de delegatie Oostenrijk stemt 1 voor, 2 tegen en 3 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Hongarije? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Hongarije stemt 5 voor, 0 tegen, 0 in onthouding.
stemt de delegatie van Slowakije? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Slowakije stemt 0 voor, 5 tegen en 1 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Spanje? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Spanje stemt 0 voor, 5 tegen en 0 in onthouding. Sorry, 6 tegen. Hoe stemt de delegatie van Finland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Finland stemt 4 voor, 0 tegen en 1 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Frankrijk? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Frankrijk stemt 4 voor, 0 tegen en 1 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Kroatië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Kroatië stemt 0 voor, 3 tegen en 2 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Italië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Italië stemt 2 voor, 2 tegen en 1 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Portugal? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Portugal stemt 5 voor, 0 tegen, 0 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Duitsland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Duitsland stemt 1 voor, 0 tegen en 4 in onthouding. Hoe stemt de delegatie van Zweden? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Zweden stemt dus voor 4 voor, 0 tegen en 1 in onthouding. De delegatie van Luxemburg? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Luxemburg stemt als volgt. 5 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. De delegatie van Denemarken? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Denemarken stemt 5 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. De delegatie van Ierland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Ierland stemt 5 voor, 0 tegen en 1 in onthouding. De delegatie van Tsjechië? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Tsjechië stemt 2 voor, 0 tegen en 2 in onthouding. De delegatie van Griekenland? Mevrouw de voorzitter, de delegatie van Griekenland stemt 2 voor, 2 tegen en 1 onthouding. En hoe stemt de commissie? Mevrouw de voorzitter, de commissie Economische en Monetaire Zaken stemt 11 voor, 0 tegen en 0 in onthouding. Dan is deze resolutie met 56 stemmen voor, 20 stemmen tegen en 18 stemmen in onthouding aangenomen. Orde in de zaal. Dan heb ik nog een laatste. Orde in de zaal. Dan heb ik nog een laatste huishoudelijke mededeling. Iedereen wat nu in de zaal zit,